En we beginnen met het bericht dat er bij de brand op Bonaire schadelijke stoffen zijn vrijgekomen. We hadden gisteren al het bericht dat op dinsdagavond in de nachtelijke uren er brand is uitgebroken op de landfill in Bonaire. En dat is nu grotendeels geblust. Er is nog wel sprake van enige rookontwikkeling. Maar inmiddels is duidelijk dat er gevaarlijke stoffen zijn vrijgekomen bij die brand. Met behulp van externe expertise wordt er nu hard gewerkt om te achterhalen in welke mate dit het geval is. Dat heeft het Openbaar Lichaam Bonaire bekendgemaakt. Zoals gezegd is de brand grotendeels uitgebrand. Er is nog sprake van rookontwikkeling. Maar omwonenden die binnen een straal van 1 kilometer van de landfill wonen, hebben ook voor de komende tijd een andere slaapplaats opgelegd gekregen. Ze mogen zelf gaan zoeken. Er wordt hulp geboden. In ieder geval is het niet verstandig dat ze weer in hun huis komen. Dat wordt verder nog allemaal onderzocht wat er precies zich heeft afgespeeld, welke stoffen precies verbrand zijn. Maar in ieder geval iedereen die in een straal van 1 kilometer rond de landfill woont, kan beter niet eigen geteeld groente of fruit eten. Zo heeft het Openbaar Lichaam bekendgemaakt.